leven in een vrije wereld. Je kan alles doen wat je wil. Als jij alles maar aan het lot overlaat, het geluk zal niet naar je toe komen, zeg maar. Je zal het zelf moeten halen. Mijn geluk zie je eigenlijk een beetje op. Al mijn vrienden zijn aan het settelen. En dan heb je een paar vrijgezellen die overblijven. En dat ben ik dan. Kun je in de stad gaan wonen of kun je op reis gaan? In de stad wonen is allemaal heel duur en zo. Dus ik heb ervoor gekozen om op reis te gaan. Dat trekt me ook veel meer. En dan gewoon ergens anders even opnieuw beginnen. Een nieuwe omgeving, nieuwe mensen. Gewoon even weer op nul beginnen. Kijk, ik kan hier bij de pakken neer gaan lopen zitten. En wachten tot er toch wel iets tot geluk naar me toe komt, gaat niet gebeuren. Zelf er iets aan doen. Ik heb nou verschillende baantjes gehad en ik zie soms personeel die er al tientallen jaren werken en die lopen zich te ergen en te storen en dat komt omdat ze al een verleden hebben met dat bedrijf. En dan denk ik van ja jongen, ga gewoon even een keer ergens anders werken. En even weer aan een schone lei waar al die oude irritaties niet telkens omhoog komen als er één irritatie is. Want ik kom net vers bij zo'n bedrijf, ik zie een heel klein probleempje, kun je zo oplossen. En zo'n man die begint zich kapot te ergen aan dat kleine probleem, maar dat komt omdat ze een verleden hebben. Ellende meegemaakt en dan is er een klein probleempje en dan komen al die problemen weer omhoog. Als jij gewoon zoveel ellende hebt meegemaakt, wees gewoon eerlijk tegenover jezelf. Maar weet je wat dan het probleem is? Dan moeten ze een andere baan zoeken en dan brengt allemaal onzekerheden met zich mee. Kijk, dus die vrijheid, het is mooi dat je dat hebt, alleen je moet zelf wel die verantwoordelijkheid nemen. Want anders ben je alsnog niet vrij. Huishoudelijke taken, weet je wel, hoort erbij. Alleen, ik vind het wel een stuk aangenamer als ik een jointje heb gerookt. Laat die even lekker uitwerken een beetje. Als ik daarna mijn huishoudelijke taken doe, vind ik helemaal niet erg. Als ik nu huishoudelijke taken zou doen, dan vind ik saai. Maar als ik stoom ben, zet ik gewoon muziekje op en dan vind ik het helemaal prima. Geen probleem. Een jointje in de morgen, dan komt de uitkering wel door. Hè? Kijk, ik heb hier dat ratje. Met wat olijfolie in dat verbindingstukje. En nu als hij het eraan draait, maakt hij minder geluid. Nee, niet springen. Kom maar. Kijk, en dan gaat hij heel dat ding aflikken. En dan gaat hij zichzelf schoonmaken ofzo. Het is een heel apart verschijnsel. Hij is huis kwijt, ik moet opschieten, want er snapt er helemaal niks meer van. Ik ga nu even naar de supermarkt. We gaan gewoon elkaar door naar de frietent. Het corona nieuws. Ik kijk het altijd heel even, want ik ben aan het eten en ik wil graag iets kijken. Maar zodra ik mijn colaatje op heb, dan zet ik hem mooi snel eraf. Blijkt dat de gemeente met het project Feyenoord City grote financiële risico's loopt. Het is nu 8:30 en ik zou nog even langs Suus gaan. Suus woont heel dichtbij. En hoe dichtbij Suus woont, dat ga je nu zien. Hallo! Hi! Nee! Hey. Nu weer ook gewoon! Yeah. Ja, dan ga je uit eten? Pizzeria! Ja, dan ga je pizza nemen. Ja, ben ik dat? Ja? En mijn nieuwe ring. En dit is je nieuwe ring. Ja. En heeft het nog een bepaalde betekenis? Of, Nee, en ik heb ook nog een nieuwe ketting gekocht. Ook al een nieuwe ketting? Het heeft weer werk hoor. Ja, echt hè? Het was gelijk.
60 euro of zo. Nou, die had, deze had ik al. En deze twee zijn nieuw. Die en die zitten aan elkaar vast. Doei, zus. Doei.